Zo moet de ouderspaar in Damwoord ter Assen ek ongeveer uit komen te zien. De Brabantse tweeling Hielke en Sietse van Dongen, intussen wenjend in Warkum, bouwen hier aan haar 5e sportschool. De kar van Damwoord is bewust maken. Je dokkum is hier dichtbij, maar we willen eigenlijk de mensen keer in het dorp weer bij elkaar verbinden. Dus de gemiddelde leeftijd is ongeveer een uur of 50. En als je in Wurgen waar mensen op die leeftijd nog bij elkaar komen kennen en echt voor elkaar tijd hebben, ja, binnen maar weinig plakken. Neffens van Dongen onderskiert de sportschool hem van reguliere fitnesscentra. Het begint altijd met een bodyscan, een 3D-meting. En vanuit die meting komt van alles te weten. Maar het komt eigenlijk op de apparatuur die je kent. En de rest van het oeren van de intake kunnen we vooral instellen op die het nemen voor oorsom wat tot de apparatuur alle keer. Maar hij kent een heel soort. Naast de slimme apparatuur wordt het een sportschool met een kalme uitstrieling. De namen van de 2 ondernemers vallen op. Hielke en Sietse binnen verneemd naar de skippers uit de Chameleon. Sommige leden die vragen wel eens van, is dat een artiestennaam of hem dat zo betocht inderdaad. Maar nee, het is echt uw eigen naam. En ik moet zeggen dat hij we nooit van tevoren weten ken. Maar het komt heel goed uit nou ja. En hoe komt dat zo? Hoe is dat dan staan aan? Nou, vooral mijn Heid is heel erg echt wel een protte fan van Friesland. En het is dat wel Majoen die voorliefde. Als alles neffens planning verrint, kunnen de Damwoorders heel wij april voor het eerst de gewichten optillen.